raising a suspicion, but there's no proof. In the paper today, tales of war and of waste, but you turn right over to the TV page. Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now, when the world comes in, they come to build a wall between us, and we know they won't win. Ze zijn allebei echt aan het genieten, dat is zo mooi om te zien. Now I'm walking again to the beat of the drum. I'm counting the steps to the door of your heart. Sven, amai, zo blij dat dit nummer passeert in de battles. Echt, dat is zo eentje daar. Oh, kippenvel, echt waar. Oké, mijn mening doet er helaas niet toe, anders had ik jullie al lang allebei meegenomen. Maar ik ga wel eens luisteren naar wat dat Koen vond van deze battle. Maar ik deel je mening, hoor. Ja? Ja, ah, allee, dan ben ik content. Super tof nummer, hele fijne versie ook. Allebei op niveau. Ik vind het wel voor mezelf makkelijk om te kiezen. Ik heb al voor Paak gedraaid bij de Blinds, die toen niet voor mij gekozen heeft. Sorry. Nee, sorry is overbodig. Hij is trouwens een man van veel vraag, te laat. Paak. Nee, het was van allebei goed. Sven, je was ook echt goed. Maar ik val gewoon meer voor de stijl en de stem van Paak. Maar wel top, tof battleke. Super. Oké, Jan. Voor welke stijl val je? Ja, ik val dan meer voor Sven zijn stem en zijn naturel in de flow en zo. Dat, ja, ik ben fan. Ik heb voor u ook gedraaid bij de Blinds, dus ik blijf dat volgen. Paak, ik vond wel dat uw presence op podium nog net iets beter was dan die van Sven, maar ik kies toch wel voor Sven. Dank u. Oké, Natalia. Ja, ik vond het ook heel tof. Maar mijn aandacht werd echt elke keer wel naar Paak gezogen. Sven, heel goed gezongen, absoluut. Maar ik zou ook voor Paak kiezen. Ja. Geen probleem. Dank je. Ik ben super trots op jullie allebei. Paak, het zit al een beetje meer in u. Jan zegt dat ook. Sven, dat zat nog niet in u. En ik vind dat dat er nu echt op een zeer naturele manier aan het uitkomen is. We hebben nu 100 keer moeten zeggen van echt, geloof in jezelf. Je bent zo goed en je doet het zo goed en je verdient het om hier te staan. En ik zie u van de iets angstigere houdingen en posities dat ik u al ingezien heb, zie ik u nu met rechte rug en schouders naar achter en een smile op uw gezicht. Je hebt ervan genoten, je hebt er allebei van genoten. Dus dat vind ik zo belangrijk dat dat gebeurd is. Ja, ik vind dat jullie dat fantastisch gedaan hebben en ik zit met een smile tot achter mijn oren. Dank u. Dank u. Dank u. Dank u echt voor alles. Mooie woorden, hè, van de coach. Zeker. Ja, maar na mooie woorden volgt er natuurlijk ook een moeilijk verdict. Want ja. Wie wint deze battle, Mathieu? Ja, ik vind het lastig, omdat... ik heb met de ene persoon heb ik veel vorderingen gemaakt en bij de andere persoon zit het er iets meer van nature in. En mijn buikgevoel zegt dat ik moet kiezen voor de persoon waar het iets meer van nature in zit en dat is Paak. Wat de f***? Hey, ik heb een goed gedaan. Heel goed. Het is weer rustig op je hoofd. Het is echt een talent. What the fuck? What the fuck? Dat moet echt nog even bezinken of zo, ik weet het niet. What the fuck? Paak, ja, is meer echt een kind van zijn generatie. En ik denk dat een kind van de generatie wel past in The Voice van Vlaanderen. Maar ik wil ook wel echt nog eens naar Sven toe. Sven, ik ben echt heel trots op u. Sorry, amigo. Ik heb dat zo goed gedaan.